ontzettend leuk kleurtje, maar ook andere... Oh, kijk wat een kleurtje. Nou, als dat geen kleurrijke schilderieken binnen. Maar dit is niet de voordeur. Aangezien we een net programma zien van een nog nettere zender. Oh, je woont echt een kunstzinnig immers. Let op het vogelhuisje. Een keramiekerig... Oh. Keramiekerig vogelhuisje. Tenminste. Ik dacht dat ik wat zou bewegen, maar dat voel ik dat zelf. Voor zichzelf, denk ik. Een goede ochtend. Dag. Oh, wat grappig. Is dat zo? Ja, ik zou gewoon net... Moet ik nou hier hard lachen? Nee, ja, je hoeft helemaal niks te doen. Oh, hi. hallo. Bas. Ja, maar je woont toch net ook bij het hotel? Daar was ik. Ja, daar stond je voor de deur te Ik klasseren. ben overal. Ik sta hier Je overal. ziet overal. Het grappige is, je hoort nooit waarom we je hier op aangeslagen zien. Kent je het programma trouwens, Onderweg? Nee. Niet? Ja, ik heb er wel eens van gehuurd. Oké. En huur allerlei sterke verhalen van. En en dit en dat. En, Die zien allemaal hoor. Is dat zo hoor? Ja, die sterke verhalen zien allemaal... Nee, ik heb geen flauw Is dat idee. weer veranderd dan? Wat Je ze- blijft aan het veranderen. Je past perfect in het decor van het huis. Want Vertel. we zogen, ja, het hekje met allemaal die leuke, wat zien het, kleurpotlood of zo, als ik het. Ja. En een veugelhuisje en allemaal keramieke dingetjes. Ja. En Ja. ik wierp een blik naar binnen en dan zag ik ergens een schilderietje stonden en nog meer kleurtjes en zo. Ja. En daar past je perfect in. Is dat zo? Ja. Ja. Mooi. Dit is echt een herfst Ja, ensemble. ongelooflijk. Ongelooflijk. Maar ziet je kunstenaar? Nee. Nee? Wil je, we zien een hele kleurrijke familie. Letterlijk, maar figuurlijk Letterlijk en figuurlijk, ja. We hebben een dochter, die is schilder, ook. Ja, die schildert. Die woont in Barcelona. lekker. Ja, dat is zeker. En wat hebben we nog meer? We hebben een zoon, die woont in de buurt van Perth, Ja. Australië, Down Under. Down Under. Dan hebben we nog een zoon, die woont in Ooi. En we hebben nog een dochter in Utrecht, dus we hebben 4 kinderen. En die zien alle 4 anders. Ja, dat is ongelooflijk. Ze zeggen wel eens, je liekt allemaal op, maar in dit geval zien die allemaal ieder het haar eigen identiteit. Maar ze komen wel uit hetzelfde nest. Ze komen hetzelfde nest. Oh, gelukkig. Ja. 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 Maar zijn die ook allemaal creatief dan? Ieder op zijn eigen op haar manier. Oké. Ja, ieder het talenten gekregen vroeger. Hè? Als je geboren werd, dan kreeg je talenten mee. En Ja. die zitten in ons zekje. Ja. En dan op enig moment gaan ze zeggen van, nou, oké, we gaan daar gewoon wat mee doen, of niet. En ieder doet dat op zijn eigen manier, dat vult dat in. Ja, Ja, de moest de talenten die in zich zitten, die moest ze ook zelf ontdekken. Hè? ja dat klopt. Ja. Het- En dat heb ik ook gedaan. Dat doe ik een jaar, is dat hier ook met een enthousiaste groep hier. En je wilt ook proberen hier om er iets leuks van te maken, Ja. toch? Nou, we hebben de cameraman waagt het te betwijfelen dat dat hij zo? enthousiast is. Ja, Het Suus ook aan zijn camera Ja. kijken. ik zie de lens schudden. gemotiveerd is. De lensjes aan het schudden. Nee, maar hij heeft wel talenten. Ja, echt wel. Ja, nee, dat bedoel ik. Moet je het ook Geer erbij hebben. Ja. Later wel wat spijt van gekregen, maar... Ja. Nee, maar echt... Ik dacht zo zeggen, nu wat er ze daar links nog stuk. Dit kan nog mij tot daarmee in pensioen. Ja. Maar wat moet je zeggen? Zullen we eens naar dat purtje gaan Ja, kijken? heer! Kom, ik dat eens even doen. Want Terwijl- dat is wel... Terwijl we erheen lopen, Ja. mop je de deur niet of sloot gewoon Nee, zelf ja. moeten dan? We wonen in een dorp. We wonen in een dorp. En een dorp dat kenmerkt zich eigenlijk door de rust. En de Je hoeft ze de eenvoud fiets niet en af de- te sloeten? Nee. Oh. We gaan wel eens naar bed dat we 's 'middags opstaan en zeggen van, hé, wat is dat?
Hebben we de deur nog niet afgesloten achter. Ja. Maar dat purtje, dat heeft wel een verhaal. Oh, wij zien van de verhalen. Dus lood gewoon. We hebben, wat ik zei, we hebben 4 kinderen en nog een aantal met partners. En die hebben ieder een pulke gekregen. En elk pulke mocht iedereen zelf invullen van wat hij wou. Oh, wat een leuk idee. Wat wilde je van dat pulke maken? En de ene zegt van nou, ik doe er wat structuur in en wat kleurtjes. En de andere heeft er een verhaaltje in gestopt. Carlijn. Is dat die in Barcelona, woont? Dit is Carlijn. Jammer. Dat is voor Omdat mij. hij een schilderspalet. Dat is voor mij. Oh. Dit is van Carlijn. Deze. En wat heeft hij gedaan? Die gaat op het strand liggen in Barcelona. En die kijkt zo naar het hele palet, zeg maar, wat er voor is. En dan pakt ze door een stukje uit ter breedte van een pulke. Want onze pap wil hier alleen maar een pulke hebben. Dus die knipt eigenlijk in die hele omgeving knipt ze eigenlijk een smal strookje uit. En dat smal strookje, met het strand, met de golfslag, met de kleuren van de Middellandse Zee, met de lucht, met de vlieg. Dat stukje heeft ze eruit geknipt. Het zou zomaar een bijna zonsondergang kunnen zien, want hier zit nog iets van avondrood in. Kijk. Heb ik dat goed gezien? Dat heb ik goed gezien. Ja? Oh. Dat heb ik goed gezien. Nou, dit pulke, dat heb ik zelf gemaakt. En ik heb me laten inspireren door in Australië, toen ik bij ons in Teun was. Daar hebben ze ook een purtje gemaakt of een hekje, en ook met gekleurde dingetjes erop. En dat heb ik me laten inspireren. In Australië, je kent hier de puntjes van de Aboriginals. Ja, want de didgeridoos weer ook een dukker zo is dat helemaal. Ja. Nou, wie woont daar? Yvonne, dat is de I, Teun en Noah, hun zoon. En die hebben een hele weg afgelegd om daar te komen. Maar zij wonen dan in dat Australische gedeelte. Maar niet alleen dat, Carlijn, die dochter van ons, die woont in Barcelona, de Sagrada. Oh, geweldig. En die schildert door. Ja. Sarah, de jongste dochter, Ja? die werkt bij de PostNL. Die brengt de brieven rond, de verkiezingspas, noem maar op, alles brengt die rond. Vrolijk op een fietsje. Oh, verschrikkelijk. Ja? Die is zo blij en zo, die vindt dat echt leuk. En dan hieronder hebben we dan Job. Job is machinist bij de NS. Nou, en zo hebben we dus allemaal die namen hieronder op dat pad, op dat levenspad, hoe dat ze zien gewoon. En dat is dus mijn bijdrage. Dan hebben we iemand, Matti, die zit heel erg into de Lego. Dus daar maakt er zijn Lego bijdrage in. Laia die zegt van, nou ik vind met bloemetjes vind ik wel leuk, motiefje erin. En zo heeft iedereen zo zijn eigen bijdrage gemaakt, al of niet met een verhaaltje erbij. Dit is Bjorn Cereza, de vriend van Carlijn. Dan het Dat is een broodbal. Cereza, Of niet? de kersen, hè, Cereza. Oh ja. Hij komt hier Brabantse roots, maar hij zit ook in Limburg. Hij woont in Venrooy. Kijk. Nou, en zo heeft iedereen het zo zien. Dit is nog eigenlijk van Teun en Yvonne, die wonen wel in Australië, maar die moeten nog een keer komen. Ja. Noah, waar zit hij hier? De N van Noah. Noah, dan is al geweest, dan heeft dat geschilderd. Hij heeft de koala geschilderd door. En Maar wie oud is Noah dan? dan is 20. 20. En Teun en Yvonne die komen volgend jaar, dan zijn we 50 jaar getrouwd. Dan komen die hier 2 weken op vakantie en dan gaan die de rest dus mooi invullen. En dan hebben we Job Wat een en geweldig idee. Er is Ja. gewoon een plek overgeloten. overgeloten om dat nog in te vullen. En als het nou enorm hard regent, Ja. op de gedurende die 2 weken, kent Ja. het hekje ook... Ja, ik moet dat nog een keer heel goed Dat goed ze maken. het binnen Dat doen is of een zo. van mijn... Oh ja, nee, dat hekje gaat los, dat schroef ik los, dat pulken. En dan gaan we dat gezellig binnen doen en dan gaan we dat toch weer eraf maken. Nou, dit is zo een voorbeeldje. Ik wil er nog even iets laten kijken. Die vrouw, die doet weer moeilijk. En die heeft, en een keer voor de kleinkinderen, heeft die een kip gemozaïekt. En dan zegt ze van, oh wacht even, ik kan er nog meer. Veugeltjes en een vlinder, En de kikker? en een kikker en een haan, een koe en een vis. Allemaal dieren. En die hebben we zo verspreid in de hele tuin. En dan kosten die kinderen dan gaan zoeken op zoek naar, waar is de kikker, waar is de haan, waar... Nou, dat doet mijn vrouw.
En waar is die nou? Die is binnen. Oh, die is binnen. Ja. Is die verlegen? Nee, die is niet verlegen, maar die is een beetje, die begint de griep te krijgen. Oh. Die is een beetje verkeild. Oké. Maar Liever je ziet er nog goed aan? Ik ben er fantastisch, ik vind het geweldig. Nou, en zo proberen we ook kleur in de tuin te krijgen met... Ja, maar hoe simpel kan het zien? Met wat blikjes? Ja. Wie maakt dit dan weer? Mevrouw. Ok. Ja. Ja. En loopt hij er net zo kleurrijk bij als geen normaal Op het gesproken? moment even niet meer. Die vult zich een beetje kleurloos nou. Die voelt zich, maar ja, die doet dat echt, die heeft een heel leuk idee. Maar we werden ook gestimuleerd en geïnspireerd door ons kinderen. Die brengen die kleur ook met naar binnen natuurlijk. Ja.